Dit weekend ligt de grens van koude en warme lucht boven ons land. Hierdoor ontstaan er grote verschillen tussen het noorden en zuiden van het land. Op zaterdag dan is er in het noorden veel bewolking en af en toe valt er ook regen. In het zuiden en waarschijnlijk ook in het midden van het land blijft het droog met zonnige perioden en dan loopt de temperatuur op naar 20 tot 23 graden. In het noorden wordt het een graad of 18 en ook dat is nog boven de normaal van 16 graden. Al met al is het op de meeste plaatsen zaterdag heerlijk weer om er nog even op uit te trekken. Zondag dan krijgen we vanuit het noorden te maken met koelere lucht. De temperatuur daalt daardoor in het noorden naar 15 graden, maar hoe ver die koele lucht komt is nog onzeker. Want vanuit het zuiden dringt warme lucht zich ook op en daardoor kan het met name in het zuiden van het land nog ruim 20 graden worden. En daarbij zijn dan ook flinke zonnige perioden te verwachten. In het noorden zien we juist meer bewolking en daar kan ook af en toe wat regen uitvallen. Ook na het weekend blijven we op de grens van die koele lucht vanuit het noorden en de warme lucht vanuit het zuiden. Fijn weekend!